In het oude stadhuis brengt de informateur de rieën en passen op een hichte van zijn bevindings. Zijn conclusie is dat de wens van de Partij van de Arbeid om bij 4 partijen in de gemeente te regeren wel mogelijk is. Voor de Partij van de Arbeid betekent dat wel dat ze een wethouder inleveren moeten. Ik zit als winst, er komt er een partij bij. En ik denk voor de democratie is dat goed. We hebben even zien, we hebben zo'n 5 wethouders in koers. Daar koersen we op on. En als dat een minder van de PvdA is, ja, dan mag dat. Maar als landelijk zus, dan is op dit soort grutters van gemeentes, dus 4 wethouders heel reëel. Nijkommer is D66. Ze hebben er zin in. Maar ze hebben één grote uitdaging. Het sociaal domein. En ik denk, en ik weet wel zeker, dat dat een groot onderwerp van gesprek wordt communiceerd. Informateur Bert Otten zal het verdere proces ook begeleiden. Hij had er vertrouwen in. Natuurlijk liggen er absoluut discussies, maar in de politiek zit je ook om met elkaar tot oplossingen te komen. En ik heb er alle vertrouwen in dat dat goed komt.